De NDP die stelt in een verklaring dat de ministers van Bibis en Financiën vanwege de blunder bij Nu Surf en NV moeten opstappen. We vroegen dat om een reactie aan VHP-parlementariër Mahinder Jogi. Jogi die reageerde er als volgt. We hebben u reeds met u gesproken over de hele kwestie rond New Surf en NV. Maar nu zien we dat de NDP zelfs zo ver gaat door het aftreden te eisen van de ministers Ramdien en ook nog de minister van Financiën. Uw reactie hierop? Laat mij u aangeven dat de NDP-fractie bezig is spijkers op laag water te zoeken. Zelfs zou ik zeggen, ze zijn bezig spijker te zoeken in volle zee. Toch? Waarom ik dat zeg? Ik heb een brief geschreven naar president Bouterse toen, waarin ik de kwestie van Dotson en Pengel heb aangegeven, onderbouwd met documenten. Wat was het geval? Zij hadden NV's opgericht en stichtingen opgericht die van hun waren. Toch? Daarvan, dat is 1. 2 is, daarvan was de president niet op de hoogte. Die NV die nu is opgericht, is niet een NV van Achaibar Singh en niet een NV van Ramdien. Het is een NV voor de staat. Ten tweede is het zo dat de regering op de hoogte is van de oprichting van de NV. Bij Pengel en Dotson was Bouterse niet op de hoogte. Ten derde, het rendement dat voortvloeit uit de stichtingen en de NV's van Dotson en Van Pengel, die waren ten bate van Dotson en Van Pengel. Hier, wanneer er rendement voortvloeit, is dat ten behoeve van de staat. Dus er is geen enkel argument om deze twee heren te ontslaan. Wat we eerder hebben gezegd, en we zullen dat blijven zeggen, we voeren geen verlengstuk politiek, maar een open oor politiek. En wanneer u open oor politiek voert, dan hoort u wat de gemeenschap zegt. En dat heeft de regering ook gehoord. Dat hebben wij als parlementariërs ook gehoord. En ik heb in uw medium en mij ook elders gezegd van luister, wat niet goed is, is niet goed. En ik ben ervan overtuigd dat het van grootheid zal getuigen van de regering om inderdaad die correcties aan te brengen. En de correcties zullen aangebracht worden, omdat wij weten dat deze regering groot is. Maar wij spraken ook met de gewezen vicepresident, de heer Ashwinuddin, en ze zeggen het maar niet te begrijpen dat jullie zaken die helemaal krom liggen, willen goed praten. Nou, Adhin begrijpt niks. Adhin heeft niks begrepen. Het enige wat Adhin heeft begrepen is hoe aardappel- en uienhandel eruit ziet. Dat is wat Adhin heeft begrepen. Want daaraan heeft hij meegedaan. Had Adhin begrepen wat ontwikkeling is en hoe je een land moet verheffen, dan had Adhin nooit meegewerkt dat Suriname vandaag 75 miljoen US$ op jaarbasis alleen aan rente moet betalen aan Oppenheimer. Dan had Adhin nooit meegewerkt dat we nu zitten tegen een 45 miljard buitenlandse schuld in het land. Dan had Adhin nooit meegewerkt dat we nu als staat Suriname een schuld hebben van bijkans 700 miljoen. Dan had Adhin nooit meegewerkt dat wij als land vandaag helemaal geen monetaire reserve hebben en dat alles verdampt is. Dan had Adhin niet meegewerkt dat de schoolse opvang op een wijze is uitgevoerd zoals het moet. Dan had Adhin na zijn aftreden direct alle spullen op het kabinet van de vicepresident gelaten voor zij die daarvoor in aanmerking kwamen. Dan, als Adhin het had begrepen, was Adhin niet in de gevangenis geweest. Dus Adhin begreep niks. Dus we hebben geen boodschap aan iemand die niks begrijpt. Maar het is niet zo, heer Jogi, dat jullie zaken proberen goed te praten. Ik heb u net gezegd toch. Wat niet goed is, is niet goed. En wanneer de procedures bij de oprichting van de NV niet correct zijn, dan moeten de procedures gevolgd worden die gevolgd moeten worden. Er moet een besluit zijn van de regering, er moet een missieve zijn van de vicepresident, er moet een machtiging zijn van de president daarna. En wanneer
er moet wijziging komen van waar je hebt ingevuld de naam van de minister, is het kwaliteit qua. Niet deze, maar hierna ook de volgende. Dus die dingen, wat niet goed is, moet je wijzigen. Wij gaan niet tegenstribbelen en doen alsof we niet horen wat die gemeenschap zegt. We luisteren naar die gemeenschap en we horen wat die gemeenschap zegt. Wat niet goed is, gaan we corrigeren. We zijn niet bezig iets recht te praten dat krom is. We zijn bezig iets dat krom is recht te zetten. Dus correcties aanbrengen en de ministers mogen blijven. Natuurlijk, omdat de ministers, ik heb wel gezegd, de ministers hebben een NV opgericht die van de staat is, het is niet van hun. De baten van de NV's komen niet in de zak van die ministers. Het komt de staat ten goede. En ik ga je een andere factor aangeven dat erg belangrijk is. En wat mede tot overweging geleid kan hebben waarom deze twee ministers in de RVC oorspronkelijk zaten, is namelijk het feit. Wij weten dat deze regering een beleid heeft gevoerd waar vooral vertrouwen in het land, in de autoriteiten, in instituten, nationaal en internationaal, bijzonder geschaad is geworden. Nu heeft de president vanaf het eerste moment aangegeven van we gaan contant geld nodig hebben. En het zijn deze twee ministers, Ajay Barsingh en Ramdin, die vanaf het eerste moment wat besprekingen hebben gevoerd met mensen die kapitaal hebben hun geld willen inzetten. En dat is de overweging geweest om deze mensen erin te zetten, zodat het vertrouwen die 5-6 maanden in het traject is ontstaan, dat vertrouwen blijft. En dat je niet links en rechts gaat wijzigen, toch? En dat de mouse kreeg dat ik zei, maar ik ken deze jongen niet en ik ken deze mensen niet en met hun heb. Het gaat om dat vertrouwen. Daar gaat het om. Het gaat niet om iets doen en laten doen door een minister dat verkeerd is. Toch? Nogmaals, de naam van Suriname is enorm geschaad in de wereld. Ik bedoel, bij welke centrale bank is de governor opgesloten? In Suriname? Bij welke centrale bank is ex-governor hoofdraad vervluchtig in Suriname? Bij welke land is het zo dat de minister van Financiën opsporingsbevel heeft en dat hij gezocht wordt? In welk land? In Suriname? In welk land is het zo dat je 400 miljoen kasreserve van het volk hebt opgemaakt via centrale bank en samen met de bankiersvereniging? In Suriname? In welk land is het zo dat de directeur van de bank, Surinaamse Postbaarbank, opgesloten is? In Suriname? Al deze dingen hebben het imago van het land enorm geschaad. Dus wanneer 5 maanden, 4 maanden lang Ajay Barsingh en Ramdin hebben gesproken met mensen die kapitaal kunnen inzetten, dan is er een stukje vertrouwen ontstaan en teruggebracht. En om dat vertrouwen te behouden, is men vermoedelijk gaan overwegen om deze twee heren in die RV te zetten. Niet voor eigen wel. En er is niks verkeerd. Maar wie gaat geld vrij willen maken, heer Joggi, en willen stappen in een NV nieuw surfen, wanneer de start al zo verkeerd is geweest? Voor zij die gaan begrijpen dat deze regering goedhartig is. Voor zij die gaan begrijpen dat deze regering eerlijk is. Voor zij die gaan begrijpen dat het getuigt van grootheid van de regering, dat wanneer zaken bij het begin gesignaleerd zijn, als ze zijn niet juist, dat die zaken gecorrigeerd worden. Dat is die grootheid. En zij die die grootheid gaan zien in die regering, die mensen gaan middelen wel stoppen om te investeren. En er zijn genoeg mensen die dat gaan doen.